Het is vreemd 18 april, de dag dat. Nederland hem opmaakt voor een peeske op een meubelboulevard. Marco van Basten gaat Jan Verbeek achterna giet van SC Heerenveen naar AZ. En in Pien zullen we voor het eerst een Lieds oeltje op webcam. Goejoen en welkom bij Biens. Aanst hebben we het over de gymnastieklessen op de basisscholen. En hebben we het, om het in de sfeer van het nostalgieweekend te komen, over brommers. Joet, over de poeg. Hij straalt wat uit. Hij is helemaal rond. Hij is echt, nou, zeg maar, zijn vrouw, sexy. Hè? Hij was jarenlang de parseman van de Rabobank-ploeg en van T-Mobile. Hij bepaalde hokkerfietser wol of net voor de microfoon kwam. Van dichtbij maken er alle successen en schandalen mooi. Zo'n oorlier komt deze oud-Friendship op voor de belangen van alle professionele hutfietsploegen in de vraat. In een periode dat het net opliekt te kin voor het Nederlandse hutfietsen, is hier de gast Luc IJsinga. Welkom. Dankjewel. Nou, wel bijzonder dat je hier even binnen, want je zit in Zuid-Duitsland, maar bij de Peerske kom je altijd even waarom je Friendship. Ja, als het even kan en als je de tijd hebt, dan kom ik graag even terug. Mijn ouders wonen in Franeker. Ja. Dus ja, dat is fijn om even terug te zijn. En wat zit er dan op het programma? De paasbrunch? De paasbrunch. Geen meubelboulevard. Nee, maar ik heb allemaal spullen. En zondag nog een verjaardag van mijn beste maat Jan. En daar ga ik naartoe en maandag weer terug. Dinsdag weer werken. Echt een bliksembeziet even. Ja. Dan kom je op voor je behartige de belangen van de hutfietsgroep hoe de hele vrouw. Wat houdt dat precies in, je functie? Wat doe je dan alle dagen? Nou, de wielerploegen hebben een aantal dingen gemeen. Een aantal interesses hebben ze gemeenschappelijk. Economische interesses als het gaat over veiligheid van parcoursen. De rechten die ze hebben, startgelden, prijsgeld. En namens de ploegen onderhandel ik met de Wereldbond, de UCI, dus de FIFA van het wielrennen. Mm-hmm. En met de organisatoren van de grote wedstrijden. We zijn nu druk bezig met de wielersport verder te hervormen. Er is een hele cultuuromslag geweest de laatste 8 jaar. En daar gaan we nu mee verder. Het moet professioneler, het kan altijd beter. En daar zijn we druk mee bezig met alle partijen die een grote rol spelen in die sport. Dus het is wel een belangrijke taak. Ja, wat er op stapel staat is inderdaad belangrijk. Ja. Dan valt er een heel soort te bepraten. Mm-hmm. Dus wij dachten, wij zetten 3 onderwerpen even op een richtje en dan moet je er 2 uitkiezen. Oké. Goeie resultaten van de Nederlandse renners Westra, Wening, Mollema en Slachter. En dan Nicky Terpstra die het Parijs-Roubaix wint. Robert Geesink moet opereren. Last van een hartritmestoornis. Is het die met hem of had hij zijn mooiste jaren nog voor hem? Alle koersen weer valpartijen. Worden de koersen gevaarlijker maken om zo onttrekkelijker te maken voor de televisiesjogger? Zit het maar. 1 en 2. 1 en 2. 1 en 2, want we gaan niet meedoen aan onderwerp 3, waar, laten we zeggen, de Twitter-generatie iedereen zijn mening erover moet spuien. Er is geen goed antwoord op. Dus we gaan voor 1 en 2. Eén vraag wil ik er dan toch nu stellen, want je moet toch ook opkomen voor de veiligheid van de fietsers. Zeker. Veiligheid is het belangrijkste. Het moet veilig zijn, het moet gezond blijven. Het is een combinatie van factoren wat ertoe leidt dat er misschien meer valpartijen zijn. We weten niet, het is ook vaker in beeld, het is meer in beeld. De wedstrijden worden langer in beeld gebracht. Dus het zou best kunnen zijn dat je het gewoon ook meer ziet dan vroeger. Ja. Nou, dan hebben we door het succes en over Robert Geesink. Laten we daar maar maar beginnen. Dat wie het nice van de weekend. Mm-hmm. Je kennen hem. Ja. Wie het een verrassing wat hij van de weekend bekend maken? Niet helemaal. Als je dichter erbij hebt gestaan, dan ken je die renners en ken je hun problemen en situaties. Een paar dingen herkende ik wel. Nou ja, goed, ik ben er nu 1,5 jaar weg bij de ploeg. Dus het eerste wat ik deed was mijn telefoon pakken en even Robert heel veel sterkte wensen. Ja. Toen ik de artikelen las, toen hebben we even een beetje heen en weer geappt, om het maar zo te zeggen. Waar heet het dan hoor? Wat app je dan? Ja, succes, maar
Jou dan ik nog tips van dit wel zeggen, dat niet zeggen? Nee, dat is niet aan mij. Ik kan niet op de stoel van mijn opvolger gaan zitten. Dat wil ik ook helemaal niet. Hij wordt er gewoon goed geadviseerd. Maar ja, je moet wel meeleven. Want als er één sportman is die er echt alles voor doet. Kijk, een sporter wordt niet prof op zijn 18e of op zijn 20e. Die is eigenlijk al bezig als prof te leven op zijn 9e, op zijn 10e. Dan is het nog wel spel. Maar Robert is iemand die er altijd zo serieus voor geleefd heeft. Dus dat het hem gebeurt nu, ja, dat moet als een klap aankomen. Dus die jongen verdient alle steun, alle sterkte. Er zijn mensen die vragen stellen van wanneer breng je dit naar buiten en wanneer niet. Dat recht ligt alleen bij hem. Daar moet je niet eens over discussiëren. Je moet gewoon zeggen, hij bepaalt het. Ja, maar dan wordt er natuurlijk wel van alles hoe zijn. Van, is het echt dat iets maar zijn hart is of kan hij de druk net doen? Nou goed, als medici het erover eens zijn dat het iets aan het hart is, dan moeten we dat niet in twijfel trekken. Hoe een sporter met druk omgaat, dat is voor elke sporter anders. Maar jou ken hem? Wat is jouw... Hij is vatbaarder voor druk als iemand als Bauke Mollema. Ja. Bauke is de relaxedheid zelf. Dus in een keer wel met elkaar in verbinding staan. Kan, maar het hoeft niet. Ja, en voordat we hier de dokter Klavan uithangen van de medische wereld in de sport. En daar erger ik me aan. Ja? Hij moet gewoon zijn eigen ding doen. Ja, Komt hij er weer Bob op? Ik neem aan dat als zo'n operatie goed verloopt, en dat schijnt goed te kunnen verlopen, goede kans op herstel. Ik zou niet inzien waarom een Robert Geesink niet weer gewoon vooraan mee kan fietsen. Ja, is een topatleet. Nou, dan gaan we terug naar de tweede kar. Het succes van de hutfietsers, Ja. Nederlanders, Friezen. Waar zit hem dat in? In een paar factoren. Dus wat ik al zei, je begint heel vroeg met het voorbereiden op een goede carrière. Er zijn heel veel mensen die het niet redden. Die zien we vaak niet. Maar het proces van een opleiding tot een profsporter begint heel vroeg. Het begint met sport en spel op school, binnen de vereniging. En gewoon gedurende een aantal jaren in Nederland, maar ook in Friesland, is er gewoon goed werk afgeleverd. Binnen de clubs, binnen jeugdteams. En daar gaan we nu de vruchten van plukken. Er zijn gewoon hele succesvolle generaties die opgeleid zijn. Ook Rabobank heeft zijn deel eraan bijgedragen in een belofteploeg, een opleidingsploeg. Die mannen worden allemaal prof. En het zijn gewoon goede profs. En ze hebben de goede kansen en ze pakken ze. Een zachte winter speelt mee. Dus de renners die hier in de buurt wonen, konden voor een heel groot deel ook hier blijven trainen. Die hoefden niet ergens anders naartoe, per se. Het zijn allemaal dingen die meespelen. Een van de negatieve effecten dat iedereen hard heeft kunnen trainen in de winter, is dat iedereen vooraan kan rijden in de wedstrijd. En dat is wel een van de aspecten wat die valpartijen waar we het net over hadden, wel negatief beïnvloeden. Ja. Dat ze zo graag willen, dat ze zo hut ken ik al hier. Ja, precies. En er is maar plaats voor 6 man. Ja. En als je daar met 30 man vooraan wil rijden, en iedereen kan het ook, dan is de kans daarop wel groter. Dus een voorstel wat er dan gebracht wordt om het peloton kleiner te maken, ja, dan haal je de zwakste renners eruit. Ja. De renners die al van achter rijden. Ja, dus die sterkste renners blijven van voren zitten. Dus je zult... We hebben leefde van het hutfietsen hier in Friesland krijgen. Ja, wel. Kijk, Friesland is niet alleen de mooiste provincie, maar ook een van de mooiste provincies om in te fietsen. Je mist wel bergen. Je mist een bepaalde... Oh, dit is voor mij. Ja. Want dit is die mooiste plekje, toch? Ja, dit is inderdaad een heel mooi plekje. Er is wel een oude foto aan de auto te zien. Dit is een van de mooiste plekjes van Friesland. Verderop ligt Franeker. Een stuk waar de Slachter begint met de kruising met de Zeedijk. Een plek waar ik heel vaak langskwam op de fiets. Waar ik nog steeds, elke keer als ik hier ben, wel even naartoe ga. Het relativeert de stijging van de zeespiegel. Dat ze elke keer in de dijk stenen hebben gelegd waar het water weer verder omhoog kwam. Waar ze de dijk weer verder moesten verhogen. Ja, dit is wel een van de mooiste plekjes die ik ken. Als nou in Fransje bent, gist je dan nog in? Ja, bijna elke keer. Ja, dat is een mooi stukje. Want, wat gebeurt er dan? Dus dan ga je gewoon kijken, dan sta je en dan geniet je van het landschap. Kijk je rond en dan denk je... En het gekke is, toen ik er zelf woonde,
als je ergens zelf woont in het algemeen, herken je die schoonheid veel minder. En als je er gewoon dus terugkomt, denk je van, wow, dat is erg mooi. Ja. Tieg, dank voor je komst Graag en gedaan. een hele goede PSK. Dankjewel. Ja. Komend weekend is het nostalgie-weekend bij de Omroep. Reden verbindt om portretten van brommerleefhavers te maken. Want de brommer, ja, dat is een en al nostalgie. De meest sexy brommer van de jaren 60 en 70 wie de Poeg. Die mooi dat hege stuur en aparte tankje. 2 diehard uit Stiens rieden er nog elke dag mooi nooit werk in Lauwert. Nostalgie in optima forma. Heer Veenstra. Hé, wat een leuke poster zeg. Ben je poegliefhebber? Ja, dat is van vroeger, hè. Ze begonnen. Volgens mij gaat het om een VS50. Nee, dit is de MP50. Looking for adventure and whatever comes our way. Yeah, darling, go make. Wij zijn kameraden, al van heel jong af, en collega's. En allebei één grote passie, dus de Poeg. Wat was er eerst, de Poeg of de vriendschap? De Poeg was er al. De Poeg was er Ja. al. Ja? En toch wel een vriendschap. Kijk dan. Born to be wild. Born to be wild. We waren 14 jaar en dan keken we uit dat we 16 waren, want dan mochten we brommen rijden. Ja. Nou, waar viel je dan op? Dan viel je op de Poeg. En waarom reed je op de Poeg? Vroeger hadden we nog wat langer haar als nu. Het duurt nu wat uit, want het komt door de leeftijd. Ik heb gelukkig nog wat. Ja, maar Nu het, kan het, het wat was- minder. het was de meest sexische brommer en Sexy nu nog brommer. steeds de Ja. meest sexische brommer. Ja. Hij straalt wat uit. Hij is helemaal rond. Hij is echt, nou, zeg maar, zijn vrouw sexy. Hè? Het is, Te lang. je zit mooi rechtop. Niet de buis schuiven dat je plaat voorover hangt. Dat je denkt van nou we gaan steeds harder. En, het is gewoon een tourbrommer. Het is gewoon een sexy brommer. Vrijheid. Het is, Ja. je- De grootste de Ja, vrijheid. de vrijheid. Rijden. anders kan ik het niet... Vroeger nee. met meisje achterop, Vrij- ging je weg. Vakanties helemaal vol beladen met de tent allemaal. Hij wil haast niet meer trekken. Maar toch rijden met je hart. Get some foot around in me. Head out on the highway. Adventure. And whatever comes our way. Waar je ook komt, je krijgt altijd mensen van... Hey, Poeg, Hey, hey, Poeg. die kid, heb ik ook Ja, een gehad. hoop, Oh, hij misschien reed al waren, 80, hij reed al 80. Nou, dat hebben ze nooit kunnen rijden. Maar die verhalen krijg je steeds. Hey, Poeg, ja, ik ga de zwarte, ik ga de gele. Je waren er wel bij, maar dan trok je hem uit verband en dan stond het voorwiel daar en het achterwiel stond hier. Ja. Want de Poeg is daar niet op gebald. Nee, ook niet voor 2 op hoor. Want dan, als je door de bocht gaat, had hij vroeger het idee dat diegene die achterop staat, die ging inhalen. Ja. Dit is een MV50, maar die heb ik helemaal uit allerlei onderdelen samengesteld. Er zit een Poegje op van volgens mij jaartal 54. Deze. Er zitten zelfs Thomas velgen nog in, van de oude Thomas. Het blokje is van een VS50, want het is een 2-bak handwaarzet. En die is omgebouwd tot een met een schakelpook. Dus de eerste is naar voren en de tweede is naar achteren. Maar u heeft er meer. Ik heb er meer, ja. Dit is mijn werkplaats. Hier heb ik ze allemaal in elkaar gezet. Hier is allemaal de lapissage, de onderdelen. En, alles naar boven sjouwen. En dan alles in elkaar zitten. En dan sjouwt Anne en ik sjouwen naar beneden. Zo zijn al die poegjes zijn allemaal hier gemaakt. Ja, hier zijn hier Ze gemaakt. zijn beneden, nee, ze zijn compleet naar boven gesjouwd. Hier helemaal gedemonteerd. Alles geschuurd allemaal. Dus ik heb Naar de alle spuiter. Dit zijn ook leuke dingetjes. Dit zijn potjes die zijn verboden. Maar ook niet. Dat mag ook niet. Dat zijn leuke potjes. Dan krijg je wat horen onderweg. We were born to be wild. We can climb so high. I never wanna die.
Dit weekend bij de omroep het Nostalgie Weekend maar snijn de gouden vinylmidje ik op televisie. En manje is het de dag van het stemmingsorkest. Ja, dat brengt wel wat herinneringen hier om tafel. Gymleraren in het basisonderwijs. Ze binden haast net mee terug alle bezuinigings in dat basisonderwijs. En dan komt het om op de eigen masters en juffen. Een minnezaak, nevens uw zaakkundige en oud gymleraar Age Veldboom. Welkom Age. En ik om tafel Frits Snoor, zelfs gymleraar, jouw coachen, masters en juffen die de gymlessen naar oernemen matten. Age, waarom is het nou zo slim dat die band 2 okers gymnastiek in de weekend net meer hebben? Ja, waarom zou het slim wezen als ze net meer rekenen en taal leren? Nee, dit is een basis voor je leven dat je lichamelijke opvoeding, lichamelijke oefening, bewegingsonderwijs krijgen. En kun jou als bewegingsconsulent die masters en juffen dat genoeg mooi aan? Nou, Kun die taak oernemen bedoel ik eigenlijk? Daar doen we ons best voor. En ik ken legio meesters en juffen die ook zeer zeker in staat zijn om hele goede lessen bewegingsonderwijs te geven. Alleen, ja, mijn taak daarin is om dat nog beter voor elkaar te krijgen. Zodat het belang van goed bewegingsonderwijs niet nu aan de orde is, maar ja, dat het ook later het geval blijft. Ja. Nou, wie je ook gymnastiekleraar? Wat voor leraar wien je? Nou, ten eerste joeg ik les aan het speciaal onderwijs. Ja. En dus dat wie een band die misschien maar rekenen of taal net zo geweldig mij komen kunnen. Maar in de zaal, daar konden ze zich helemaal uitrieën. En ik wil voor de breedte sport. Alles cool en altijd maar mijn sport te krijgen hier. Bijvoorbeeld op een gegeven moment kwam de skateboarden. Ben die hier een skateboard mij naar het Squalplein. Ik zei, dat ken ik wel in de zaal. Ja, maar dat meester? Ik zei, ja. En toen hadden we een hele les maar skateboarden. En het gevolg weer, die oren die en het ik. En wat weer, dat een ontwikkeling. Gewoon omdat we dat als het ware in de gymnastiekles. Ja, dat staat in geen enkele methode, Frits. Maar die maken gewoon vanuit jezelf. Ja. Ja. Nou, laten we even wat in die sfeer komen van de nostalgie. Ik trouwens dit weekend. En even zien hoe dat jet iets wie, de gymlessen. De gymnastiekles, of het zat jet iets neemt waar, lichamelijke opvoeding. Het wie voor een soort ben het moment om haar even uit te leven boeten het klassenlokaal. Op het Squalplein of in het gymnastieklokaal. De master houden het taszicht en moest soms zelfs ik aan de bak. Maar een echte opleiding voor het gymnastiekonderwijs hien ze vaak net aan. Zitwurdig is dat wel oors en kunnen leerkrachten help krijgen van een gymnastiekcoach. Ja, dat ben jou dan. Wat is nou het grootste verschil? Het verschil tussen? Van vroeger en nu. Van vroeger en nu. Nou, even aansluiten op wat in het filmpje gezegd werd. Vroeger werd gym toch vaak gezien als een compensatie van het lange stilzitten in de klas. Dat kinderen in beweging moesten komen in dat gymnastieklokaal om het stilzitten te compenseren. Tegenwoordig is toch veel meer het doel, en dan sluit ik even aan wat Age net zei, denkend in de breedte, kinderen zoveel mogelijk in aanraking te laten komen met zoveel mogelijk verschillende takken van bewegen. Met als doel dat kinderen later, als ze volwassen zijn en terugkijken op hun schoolperiode, een goed gevoel hebben met het idee van hey, ik heb toen heel veel dingen aangeboden gekregen. Dat bewegen gewoon heel erg leuk is om te doen en dat een motivatie is om te blijven te bewegen. Ja. Dat je fit blijft. Ja. Je stoot dan docent die dat gevoel mooi heeft? Ja, dat denk ik wel. En het bijzondere is dat ik vroeger zelf zou beleefd. Ik ga zelf een gymnastiekleraar hand die me voor de rest van mijn leven enthousiast maken heeft voor de sport. Ik denk dat dat belangrijk is, dat als een band uit de gymnastiekles komt, dat hij denkt, wat weer dit fijn, wat weer dit mooi. En dan dat het me soms zeer, als ik van meesten jaar, we gingen vroeger zo'n saaie gymnastiek, we voelden niks aan. Of erger nog, dat ze bijvoorbeeld mij partij kiezen. Ja, ik koert net zo goed, dus ik wie een van de lessen die het kon. Ja, je kan ik trauma's oerhalen om de gymnastiekles. Oh, nou, dat is toch vreselijk en dat is toch jammer dat dat gebeurt. Want dan ga je zo'n band levenslang
Ja, traumatiseerd. Nou ja, in elk geval de vreugde voor het bewegen om. Maar hoe zwaar je dan dat die vreugde erin komt? Alle dagen een apenkooi? Nou nee, dat natuurlijk niet. Maar, Dat vind ik altijd zo leuk, apenkooi. Zie, een gymles is... kinderen vinden het prachtig hoor. Dat is nu niet anders dan vroeger. Maar hoe krijg je dat voor elkaar? Ja, een gymles is bewegen. Dus op de eerste plaats moet er heel veel bewogen worden in een gymles. Zul je zeggen van ja, gebeurt dat dan niet? Nou ja, daar proberen wij ook de leerkrachten in te ondersteunen en te begeleiden. Wat zeg je dan als je coacht? Wat zeg je dan, zien de masters en juffen die de gymnastiekles Nou, ik zei net ooit, dat zei ik ook tegen Aage, ik zeg wel eens van, praat maar eens wat minder. Oh. Met minder woorden en meer laten zien kun je vaak veel meer bereiken dan alles uit te leggen. Als je kijkt van hoe leren kinderen nu eigenlijk, kinderen kopiëren, kijken af, doen na. Van kleins af aan begint dat al. Kinderen doen ons gewoon na. En kinderen leren ook het meeste door gewoon te kijken. En kunnen van elkaar ook zo ontzettend veel leren. Dat je als leerkracht ben je wel, heb je wel een rol in de lessen. Want ja, als leerkracht geef je aan van wat er gaat gebeuren. Ja. En probeer je kinderen ook wel verder te krijgen in hun vaardigheidsniveau. Maar het mag ook best wel eens een keer fout gaan. Dat is ook helemaal niet erg. Lol in bewegen en bewegen. Dat is ik vooral... eigenlijk. Een lol erin hebben. Plezier in bewegen is zo belangrijk. Ja. En je bent ik een soort identificatiefiguur. Die band die sjoggen naar die en het maakt net uit. Elke sporter, wat Epke Zonderland. Vroeger die band vreselijk man, we waren onder de rekstok. Dat liep wel een martelwerktuig. Maar sinds Epke er goud mee kregen het, jongen, hoeveel band hing je weer aan die rekstok? En mijn soort willen, want die haar. Ja, dat is ik Asje dan eigenlijk. In je slotvraag, wat moet er nou gebeuren, heel concreet? Nou, als je zou kijken van wat er nou zou moeten gebeuren, als je echt zegt van wij willen de jeugd goed voorbereiden op de toekomst, op het vlak van bewegen, ja, dan zou het heel mooi zijn dat op alle basisscholen vakleerkrachten zouden zijn. En nu moet ik zeggen dat op dit moment in Friesland, zijn hier 44 vakleerkrachten aan het werk. En daar hebben een aantal partijen heel goed werk in gedaan. Onder andere de Friesland Zorgverzekeraar speelt daar een financiële rol in. En ook Sport Friesland speelt daar een hele belangrijke rol in. Dat in 16 gemeenten in Friesland. Daar zijn vakleerkrachten aangesteld voor een aantal jaren om het bewegingsonderwijs te stimuleren en beter op de kaart te krijgen. Okay. Dank voor je komst. En ik hoop dat er een heel soort ben sowieso plezier had in het gymnastiek. Want we moeten nog even jaren hoe het gaat met uw oeleperken in de Oude Veen via de webcam van het Frieske Geer. Binnen ze dag en nacht te volgen. En wij van Bient hebben ze super wat adopteerd. Hoe wie haar wieken? Ze ben in elk geval mooi op tijd, maar de Aaiense vlak voor de peeske. Correct als het vrouwtje lekker zit, vielt ze wat. En je van haar aaien komt uit. Als mem dan even voort is, komt er voor het eerst een lieds oeltje tevoorschijn. Net volle letter komt ex een liedse broerke of zuske uit het aai. Het vrouwtje komt maar gauw weer om, zodat de liedse oeltjes er lekker warm bij zitten. Op het dat moeten de veroren wieken nog 5 oren aaien uitbreid worden. Nou, seniorenweek wegzien. Mandje, tweede peeskedag dan in de Gym Bient. Je kunt dan zien naar de registratie van het theaterspektakel Vaderpaard. Dat begint hier van een uitverkocht WTC op 4 waar. Voor nou een gezellig weekend en onthoren weekend. Dag.